van die mensen zijn wij natuurlijk helemaal niets. Hey, wie ben je daar? Ja, dan ben ik hier, Monique. Zoveel, altijd Monique, hè. Nou, welkom allemaal, welkom in die week. Kijk, oh, wie daar zit, dat zit in de Holland. Hi, Joanny. Joanny. En weet je, Joanny gaat de verkiezing dus in Holland overnemen. Ja. En die gaat ze doen. En waarom? Nou ja. Omdat het een beetje veel wordt voor jou. Ja, nou, ik wilde het niet zeggen, maar het is wel zo. Het is erg veel werk en ja. Connie wordt een jaartje ouder, hè? Dus ik moet dingen meer uit handen leren geven. 76 aan jongens die ouder, serieus. Heb jij daar gezien die daar zitten? Ja, zeker weten. Daar zit Mama Queen. Ja. Daar zit Mabel Schoonrood. En Cody Pepper van Drag Race Holland. En weet je wat, twee van die meededen aan Drag Queen Holland zijn missen van ons. Ja! Dat zijn missen van Misdravers die Holland. En daar zijn we ook trots op. Yes! Even kijken hoor, wat hebben we allemaal nog meer? Ja, we krijgen een gastoptreden vanavond van de V-Family. Wie is er allemaal? Oh, super dat je er bent, schat. En voor de rest hebben we nog wat boodschappen. Jullie mogen alles bestellen om te eten en dat gaat ook boven. Ook bij degene die aan je tafeltje loopt. Moet je plassen? Dat is daarboven. Ja, dat is ook boven. Dus alles boven. Lekker een trappetje op. Wel oppassen dat je het niet eraf valt. Zullen we doen? De bars blijven open. Alles. Alles blijft open. En ik heb hem ook lekker hier komen staan. Ook nog. Ik heb er zin in. Ja. Dat is niet te veel. Nou, start de countdown. Ja. Ik kom er wel voorbij. Morgen. We gaan de jury voorstellen. Oh ja. Ja, belangrijk. Mag ik een spot? En dat is misschien wel leuk als spot erbij komt staan. Want het zijn er natuurlijk mensen die jij goed kent. En we gaan beginnen door onze voorzitter van vandaag. Dat is onze lieve Zaza. Dames en heren, mag ik een groot applaus? Ja. Hey, Zaza, ik kom naar je toe. Want, ik kom er even tussendoor, lieve mensen. Want is natuurlijk, we hebben natuurlijk afgelopen edities Dusty gehad. En die is ermee gestopt. En we vinden het te gek dat jij het stokje wilde overnemen. Heb jij een eigen microfoon hier überhaupt? Nee, dan ga ik die van jou aan mij geven. Waar ga je op letten? Waar kijk je naar uit? Hoe vereerd ben je dat je hier bent? Maak de mensen blij. Zo is het allemaal een hele goede middag natuurlijk. En ik hoop echt dat jullie een amazing middag, avond, nacht gaan beleven. Ik vind het echt een eer om hier als juryvoorzitter voor jullie te zijn. En ik was ook heel blij met de uitnodiging daarvoor natuurlijk. Waar ga ik op letten? Alles. Duidelijk het van alles. Dames en heren, onze juryvoorzitter, Zaza! Ja, en we gaan door naar Sanne. Ze heeft natuurlijk een eigen dansschool. Waar kennen we jou onder andere van, Sam? Ik ga je de microfoon geven. Waar ga jij op letten? Kijk, hoe je het doet. Waar ken je mij van? Van de dansschool! Nog steeds! Van de dansschool nog steeds. Ja. En ik heb hier ook al eerder gezeten. Ja, zeker. Ja, met een hele mooie verhalen. Twerk. Ja. En inderdaad ook, heb je ook even op het podium mogen staan. Dat was het. Performance! Owner! Dat doet wel fijn. Dat ik dat dus niet. We gaan het komen. Ik heb er zin in. Goed zo! Dankjewel! Dankjewel! Roberto Grecia Adulcer, helemaal cool in drag-ons. Ik hou ervan. Schat, ik ga u een microfoon geven. Vertel even in het kort wie je bent, wat je doet, met welke mensen je werkt en waar jij op gaat letten. Ik ga letten. Goedemiddag allemaal! Ik ga letten op het artistiek concept. Op alles letten. Alles mag, alles kan. En het is een hele nieuwe muziekkiezer. Dat alles mag gewoon. Dus we gaan echt op alles. Alles mag gewoon. Dat vind ik heel leuk. Ik ben begonnen in de jaren 80. Ik ben ook camera eens.
ben heel blij met de Burger Girls. En dan ben ik ook een beetje met jullie compliment. Long time, ja. En die ken ik ook al zo lang. Heerlijk gezegd. Applaus aan Emmy Schultz. Ja, I love you. We gaan het doen. En we doen heel veel feedback voor de Kastijnos. En ja, ik ben goed, dit is goed. Ja. Heerlijk, dus waar ga je blijven? Op alles. Geen applaus, Robert Cordrezia. En we hebben een andere waanzinnige charge. VV. En ik ga daar ook nog een gast optreden. Ja, ik ook. Ik vind het te gek dat je er bent. Vertel even over jezelf. Misschien voor de mensen die je niet kennen. En waar je op gaat letten. Dus pak je moment. Ja, voor de mensen die me niet kennen, die mogen nu allemaal naar huis. Hoi, ik ben Vee. Voor de mensen die me niet kennen, hallo! Dan zeg ik allemaal hallo, Vee! Oké, we gaan nog weer toe. Hallo! Alsof ik jullie allemaal al jaren ken. Ik heb ooit op een blauwe maandag even gedaan aan X Factor, echt 100 jaar geleden. Toen werd ik de woorden weggezet als drama queen. En zei ik, drag is different than drama, darling. I'm a drag queen, not a drama queen. En toen in 2014 heb ik ook nog meegedaan aan een televisieprogramma, wat ik nu niet mag benoemen. The Boys. Ik kom niet aan mijn mond. Dat programma inderdaad. En dan was ik in drag. Als allereerste in de wereld. En ik ben heel blij dat ik hier mag zijn. Ik vind het eigenlijk nooit zo heel erg leuk om alle mensen te beoordelen wat ze doen. Want als je een artiest bent, dan moet je volledig vrijheid kunnen krijgen in wat je doet en wie je bent en wat je voelt. Maar het blijft een conditie, dus ik zal toch ja, kaf van het school moeten gaan schrijven. Ja! Yeah. Lieve mensen, mag je een applaus voor onze studie van vanavond? We hebben er heel veel zin in, ja, als jullie ook heel veel zin hebben. Ja, ook... Oh schat, maar ik zie jullie als één. Ik zie jullie als één. Luus. Ja, ik zie jullie wel als één. Ja. Jullie zijn toch één? Nee, we zijn niet meer één. Oh, nou. Hij kijkt anders dan ik. Hij kijkt anders naar de pakken. Ja, nou, dat mag niet eigenlijk. Goed dat ik boven zijn. Ik heb heel veel te vertellen. Ik wil echt naar mijn dag van het doen. Ik ben hier nu geweest. Dat is de Instituut op podium. Ik ben heel blij mee. En ik ga letten op fysiek, maar ook presentatie. Hoe sta je er? Ben je trots? Veiligheid? Dankjewel, nou, dat zijn we er nu echt, denk ik. Niemand vergeten, dubbelcheck. Nog een kleine mededeling. Ja, we gaan een mededeling doen. We starten eerst even een filmpje om het spannend te maken. Een filmpje? Een filmpje. Oké.